Zo'n 90 fanatieke voetbalvrouwen stapten waarsitjoen vol enthousiasme het veld op bij de Harkema. Daar wie de officiële opening van de eerste editie van de meiden voetbalschool. Deze voetbalschool is voor alle fammen van 6 tot met 17 jaar. En ze leren daar weer correct wat oren zaken als bij een normale voetbaltraining. Hier proberen we in de verschillende onderdelen lopen coördinaties heel belangrijk voor FAM, omdat die toch qua knibbels en enkels wat zwakker binnen malje. Daar trainen we op. We gaan een aparte keeperskliniek met wat professionals erbij. Nou, waardoor paas- en trapoefeningen, waardoor afronden, partijvorm, alles komt dadelijk aan bod. En nu is het eigenlijk in die 10 edities, want we gaan 10 keer gaan wij dat doen. De eerste 3 keer bij Harkema Boys, daarna gaan we naar de Oerclub staan. En dan is het uiteindelijk de bedoeling dat we het steeds wat moeilijker maken. Maar wel, oog voor elk ben, ook iemand die het net zo goed kan. En dat vind ik echt heel belangrijk. Jullie er hard aan werken dat onder deze dames grote talenten voor de toekomst staan. Oud-voorzitter Riemen van der Velde van SC Heerenveen trapen de eerste editie officieel aan. Na dit moment giet de groep het veld op en dat beeld Makke van der Velde Grutsk. Ik ben natuurlijk bij de voorbereiding van de Eredivisie ben ik nog 2006 toen ik afscheid nam. En toen is het begonnen bij Heerenveen. 2007 is die competitie van start gegaan. En als je dan die ontwikkeling ziet die de damesvoetbal meemaken had, net al in het Nederlands elftal, maar op allerhande niveaus, op clubniveau. En ik de ontwikkeling bij Heerenveen. Maar als je dit dan weer ziet, nou, dat weer 15 jaar geleden, weer het net voorstelbaar. Hè? Het is een lust om naar de zien. En daar zit ik gewoon bij die dat Jes nog krijgt, de kogels die vliegen is om de eren. Bente en Melanie zijn 2 voetballers die meedogen onder voetbalsquallen. Onder leiding van voetbaltoppers zoals Kelly Seeman van SC Heerenveen kregen ze tips en tricks. Nou, het leek me vooral heel leuk om je mee te voetballen en misschien leer ik er ook nog wat van. Nou, ik hoop natuurlijk ook wat te leren en specifiek, ja, ik denk iets meer tweebenig worden en voor de rest gewoon hoe het algemeen. De vrouwen hoop je een soort te leren bij de voetbalsquallen. Nou ja, gewoon beter worden en echt tweebenig en zo worden, ja. En misschien later wat hoger op spelen? Dat zou natuurlijk heel mooi zijn, ja, dat is wat doel.